Van vrijdag 15 tot en met zondag 17 augustus vond op het Corneliusplein het Zomerfestival Heerlijkheid 2025 plaats. 3 dagen lang stond het centrum van Heerlijkheid in het teken van muziek, sfeer en samen zijn. Nou, ik ben eigenlijk de bedenker van het hele festival. Ik ben begonnen met het idee wat ik voor de jongeren wil doen, iets voor de senioren en voor de mensen, de jongeren in het geheel. Dus het hele programma is dat je iedere dag een leeftijdsgroep in het zonnetje zet en dat je dan 's avonds samenkomt op het plein. Speciaal ook de jongeren, omdat meestal de jongeren rond de 12 tot 20, daar wordt niet zo heel veel voor gedaan en daar wilden we de aandacht aan schenken. Ik wilde graag iets doen voor de gemeenschap van Heerlen-Noord, eigenlijk ook een ode aan Heerlen-Noord en ons ook eens positief op de kaart te brengen door dit evenement te organiseren. Het heeft wel 2 jaar geduurd om dit te organiseren. Maar we zijn hartstikke trots dat we dit als stichting Muziek Cultuur Heerlen en natuurlijk alle hulp mede mogelijk hebben kunnen maken. Ja. Vandaag hebben we eigenlijk een beetje hebben we bewust voor gekozen om Heerlandse artiesten uit te nodigen. Dus we zijn begonnen met Paul en Leo zijn hier, Frans Hermans uit Heerlen is hier, Joy Blijdenstein, Frits Pelt vanmorgen met de liedjes van Wiel Kniepa. Stan en ik zelf mochten ook nog een paar liedjes zingen en we mogen dadelijk nog een keer. Ja, dat willen we ook graag. We willen met dit evenement ook de gemeenschap bij elkaar brengen. Er zijn andere organisatoren al jaren mee bezig om dit te kunnen realiseren. En het laatste half jaar tot een jaar zijn we daar flink mee aan de slag gegaan om dit voor elkaar te krijgen. En ik denk na gisteren en na vandaag en na vrijdag dat het eigenlijk een groot succes was. Dus wij moeten nog een keer terugkomen. Dus wij hopen dat we het volgend jaar nog een keer mogen doen. Wat heel belangrijk om te benoemen is dat we hebben 3 dagen feest gehad zonder entree. We hebben met heel veel partijen samengewerkt, heel veel subsidies kunnen krijgen. En voor alle doelgroepen. Gisteren hadden we jongerenmiddag. Er waren allemaal workshops te volgen. Vanmorgen hebben we een programma gehad voor ouderen, een soort vroegshoppen. Dus gewoon een topprogramma. Maar met heel veel steun om dit gratis toegankelijk te houden. Want overal is wat te doen. Het kost allemaal heel veel geld. Maar voor de kleine beurs is het ook fijn als je gewoon eens ergens gratis naartoe kunt. En we hebben ook mede mogelijk gemaakt door alle ondernemers, hebben we 1800 consumpties aan onze klanditie kunnen weggeven, zodat ook iedereen ook met een kleine beurs welkom was en ook de mogelijk was om een avondje gezellig op het plein te hebben. Jazeker, we komen snel weer samen om te evalueren en ook te kijken dat we weer voor volgend jaar een goed programma kunnen neerzetten en wat er mogelijk is.